Er zijn veel mensen die maken van de kerk een begraafplaats. Je mag niet lachen, je mag niet juichen, je mag niet blij zijn. Maar kinderen, nospang. De kerk is het huis van de Heer. Wij zijn gered. Wij zijn nieuwe mensen. Wij zijn in de handen van de Heer. Wij mogen juichen, wij mogen jubelen, wij mogen blij zijn, wij mogen prijzen, wij mogen danken, wij mogen springen, wij mogen, nou ja, doe het niet. Maar wij mogen ook rollen. Alles mogen we in de naam van Jezus. Halleluja. Prijs uw naam, prijs uw naam. Want er is kracht in het bloed van de Heer. Maar als je de Heer bent, dan ben je deel van die oorlog. Dan kan je aangevallen worden. Maar dan moet je staan. Je hebt de wapenen Gods. Je hebt de wapenrusting Gods. Je hebt het woord van de Heer. Je hebt het gebed. Je hebt de lofprijzing. Man, ga die strijd aan en overwin. Laat de duivel je niet klein krijgen, want je weet wie je bent in de Heer. Amen, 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 amen. Dank u, Jezus. Amen. Openbaring hoofdstuk 12, vers 1. En er werd een groot teken in de hemel gezien. Een vrouw met de zon bekleed. Let wel hoe die vrouw eruit ziet. Met de maan onder haar voeten. En een krans van 12 sterren op haar hoofd. En die vrouw was zwanger. En schreeuwde in haar ween en in haar pijn om te baren. En er werd een ander teken in de hemel gegeven. En zie een grote, rossige draak. Met 7 koppen en 10 horens. En zijn koppen, en op zijn koppen 7 kronen. En zijn staart sleepte een derde van de sterren des hemels mede. En wierp die op de aarde. En de draak stond voor de vrouw, die baren zou. Om zodra zij haar kind gebaard had, dit te verslinden. En zij baarde een zoon, een mannelijk wezen. Dat alle heidenen zal hoeden. Met een ijzeren staf. En haar kind werd plotseling weggevoerd naar God. En zijn troon. En de vrouw vluchtte naar de woestijn, waar zij een plaats heeft door God bereid, opdat zij daar 1260 dagen onderhouden zou worden. Een dag, 2 dagen, halve dag. 1260 dagen. De draak overwonnen. Kijk verder. En er kwam een oorlog in de hemel. Michael en zijn engelen hadden oorlog te voeren tegen de draak. Ook de draak en zijn engelen voerden oorlog. Maar hij kon geen stand houden. En in plaats werd in de hemel niet meer gevonden. En de grote draak werd op de aarde geworpen. De oude slang, die genaamd wordt duivel. En de Satan, die de gehele wereld verleidt. Hij werd op de aarde geworpen, wege aarde. En zijn engelen met hem. En ik hoorde een luide stem in de hemel zeggen: nu is verschenen het heil en de kracht
en het koningschap van onze God. En de macht van zijn gezalfde, de anointed one. Want de aanklager van onze broeders, die hen dag en nacht aanklaagde voor onze God, is nedergeworpen. En zij hebben hem overwonnen door het bloed van het lam. En door het woord van hun getuigenis. En zij hebben hun leven niet lief gehad, tot in de dood. Daarom verheugt u, gij hemelen. Ja. En wie daarin wonen. Wee de aarde en de zee. Want de duivel is tot u nedergedaald in grote grimmigheid. Wetende dat hij weinig tijd heeft. Ja. En toen de draak zag dat hij op de aarde was geworpen, vervolgde hij de vrouw die het mannelijk kind gebaard had. En aan de vrouw werden de 2 vleugels van de grote arend gegeven om naar de woestijn te vliegen, naar de plaats waar zij onderhouden wordt, buiten het gezicht van de slang, een tijd en tijden en een halve tijd. Ik zal hierbij laten. Oké, ik wil de rest verder lezen. God is goed. Ik wil 5 dingen met u zeggen. Zie je, tijd is al ver gevorderd. Ten eerste over de oorlog in de hemel. Daar ga ik mee beginnen. Maar het is een oorlog aan de gang. De vrouw in hoofdstuk 12. Wie is die vrouw die zwanger was? Ten derde, de kracht van het bloed in die oorlog. Dat wijst op het heilig avondmaal. De draak overwonnen door de kracht van het bloed van het lam. Dat is zijn vierde. De kracht van het bloed van het lam. En vijfde, laat u niet intimideren en aanklagen. Dank u, Jezus. Er kwam oorlog in de hemel. Dat ik mij het meest aangesproken toen ik met dit alles hier bezig was. Als er over oorlog in de hemel praat, is er oorlog die zal plaatsvinden in de laatste der dagen. Die oorlog is er nog niet. Maar profetisch, ik praat over die oorlog. En waarom doe ik dat? Er is nu ook een oorlog aan de gang. Een oorlog in de hemelse gewesten. En een oorlog op aarde. Want het is duidelijk dat de tegenstander, het staat ook in de Bijbel geschreven, is neergeworpen. En, er staat aan zijn staart met al zijn sterren, met al zijn demonen, is hij neergeworpen op aarde. Dus er is ook oorlog op aarde. Maar oorlog in de hemelse gewesten. En die oorlog zijn wij verwikkeld. En daarom moeten wij strijden. Daarom zijn wij geestelijke strijders, want er is een zware strijd aan de gang. Een strijd tussen licht en duisternis. Een strijd tussen zonde en gerechtigheid. Een strijd tussen haat en liefde. Een oorlog tussen onreinheid en heiligheid. Een oorlog tussen leugen en de waarheid. En daarom zegt de Bijbel in Efeze 6, je hebt niet te worstelen, te strijden tegen boze machten. Tegen boze machten, tegen machten en tegen boze geesten in de hemel. Want daar vindt die strijd plaats. In de hemelse gewesten. En in die eindtijd, zoals ik gelezen heb, gaat die aanklager neergeworpen worden op aarde. Maar hij is nu nog actief in de lagere, in de hemelse gewesten. Waar hij strijd voert tegen kinderen Gods, tegen mensen. En ons zoveel ellende meebrengt in deze wereld. En hij kan zijn gang gaan in deze wereld, onder kinderen Gods ook, omdat kinderen Gods niet strijden. Kinderen Gods zijn bezig met andere dingen. En hebben niet een strijdend hart, een strijdend leven, een gebedsleven. Een leven vol van het woord, vol van de tegenwoordigheid van de Heer. En ze strijden niet. En ze denken alles is normaal, alles normaal. Maar staan niet welke geweldige oorlog er gevoerd wordt. Hoe onze kinderen worden neergehaald. Hoe jongelingen worden neergehaald. Is ongelooflijk. Wat er nu in onze tijd gebeurt, ook in Nederland. En daarom zegt de Bijbel, je hebt niet te worstelen, je hebt niet te strijden tegen vlees en bloed. Maar tegen de boze machten en tegen de boze geesten in de hemel, in de hemelse gewesten. En de duivel, die is een poos terug al verslagen. Hij wilde als God zijn.
Lucifer, een hele mooie engel, die de hemel belast was met de lofprijzing belast was. Hij is geworpen, hij is verstoten door God. En hij nam een derde van de sterren des hemels, zegt de Bijbel, en hij wierp die op de aarde. En daarom gaan de demonen zo tekeer in deze tijd. Daarom, als je met mensen praat in pastorale zorg, dan gebeuren er rare dingen komen aan de orde. Omdat de tegenstander tekeer gaat. En dat spoort ons aan om een geestelijke strijd te voeren. En te weten dat de Heer met ons is. En zijn genade. En ik kan er heel veel over zeggen. Ik heb er vaak over gepredikt, over de geestelijke strijd. En kinderen Gods kunnen die strijd aangaan. Door te bidden. Niet gewoon bidden, onze Vader. Maar in de naam van Jezus op te komen tegen al die onreine geesten. Tegen de machten van de duisternis. En te bestraffen in de wonderbare naam van Jezus. Om je autoriteit te gebruiken. Want hij heeft ons macht gegeven over de gehele legermacht van de vijand. En niets zal ons enig kwaad doen. Dank u Jezus, dank u Jezus. En mijn tweede punt gaat over die vrouw. Er staat, en zij baarde een zoon, een mannelijk wezen. Dat alle heidenen zal hoeden met een ijzeren staf. En haar kind werd plotseling weggevoerd naar God en zijn troon. Dank u Jezus, zijn kind. Dat kind is Jezus. Hij werd weggevoerd. Hij werd opgenomen in de hemel. Maar er staat van die vrouw een groot teken in de hemel gezien. Een vrouw met de zon bekleed. Met de maan onder haar voeten. En een krans van 12 sterren op haar hoofd. Dank u Jezus. En er kwam oorlog. Michael en zijn engelen hadden oorlog tegen de draak en zijn engelen, demonen. En 5 keer in de Bijbel wordt over Michael gepraat. En overal waarover Michael gepraat wordt, gaat het over Israël. Die vrouw is niet de gemeente. Die vrouw is Israël. Niet de gemeente heeft Christus voortgebracht. Israël heeft Christus voortgebracht. Dank u Jezus. En die vrouw was een groot teken. En die vrouw was zwanger. Oké. Israël heeft Christus voortgebracht. Dat is bijzonder. En ik geloof dat de Bijbel ons duidelijk maakt. En dat moet ik er zijdelings bij zeggen in deze toespraak. Dat Israël in die eindtijd een heel belangrijke rol gaat vervullen. We leven nu nog in de tijd van de gemeente. We noemen dat in theologische termen, noemen wij dat de tijd van de heidenen. Leven wij nu. Maar als de eindtijd komt, dan zal Israël krachtig in beeld zijn. Nu nog zoekt de Heer over het ganse rond der aarde om heidenen, zondaren tot geloof te brengen. En we zien de krachtige werking van de Heilige Geest in de gehele wereld. Maar hier, ik lees vandaag over die eindtijd. Ook al is het geen eindtijd toespraak. Over die vrouw met de zon bekleed, met de maan onder haar voeten. En een krans van 12 sterren, 12 stammen op haar hoofd. Dat is bijzonder, dat is Israël. En God heeft een bijzonder plan met Israël. Laat de gemeente dat goed weten. Ik zeg altijd in mijn toespraken, als je wil weten hoe laat het is, hoe laat Gods profetische klok is, kijk naar Israël. Natuurlijk heeft de gemeente een belangrijke plaats, want dit evangelie van het koninkrijk zal in de gehele wereld verkondigd worden en dat zal het einde zijn. Maar wil je Gods klok zien, hoe laat het is, kijk naar Israël. Ik ga heel veel dingen aanhalen. Ik las in mijn dagblad
las ik van de week dat de mensen in Israël, Palestijnen zeggen, in de zomer gaan wij een nieuwe oorlog met Israël beginnen. Er is een heel stuk ingewijd. Welke voorbereidingen zij treffen voor de zomer, de komende zomer. Om weer een oorlog te beginnen. Maar ze beseffen niet, ze kunnen zeggen dat Israël is in Gods hand. Er zal niets gebeuren zonder dat God toestemming voor geeft. Amen. Daarom blijven wij bidden. Bid voor de vrede van Jeruzalem. Bid voor Israël. Zeg dank u Jezus. Geef een applaus voor Israël. Dank u Jezus. Amen. Prijs uw naam, prijs uw naam, prijs uw naam. Dank u Jezus. En die oorlog kwam. Zal komen, moet ik zeggen. Dus hier staat kwam. Zal komen in de hemel. Maar de tegenstander wordt de draak genoemd. De draak is de duivel, de Satan. Zal geen stand kunnen houden. Dank u Jezus. En in die eindtijd wordt hij op de aarde geworpen. En zijn engelen met hem. En luister goed. Nu hebben wij het al zo moeilijk. Nu al worden gemeenten Gods aangevallen. Nu gebeuren er al zoveel dingen in deze wereld. Zware dingen. Ellendige dingen. Sta versteld van wat er gebeurt in deze wereld. Maar straks als de Satan zijn troon op aarde heeft, zal het vreselijk zijn. Hij gaat grimmig rondgaan. Dan komt die tekst in de Bijbel in vervulling. De duivel gaat rond als een briesende leeuw. En daarom moeten kinderen Gods waakzaam zijn. Daarom roep ik kinderen Gods op om nu al in deze tijd, om strijders te zijn. En strijders zijn bidders. Je kan geen strijder zijn zonder te bidden. In Gods koninkrijk. Door te bidden ben je een strijder. Daarmee strijden bidden is belangrijk. En de beste manier om strijden te bidden is de lofprijzing. Door de Heer te loven en te prijzen. Is de grootste manier om strijden te bidden. Denk maar aan Jericho. Zingen de Heer prijs, liep om de stad en prezen de Heer. En aan de dag 7 keren gingen ze rond en de Heer prijzen. En de muren vielen in. Dat is de krachtigste manier om te doen. Daarom vinden wij de lofprijzing. Daarom vinden wij de lofprijzing. Het springen voor de Heer. Het prijzen van de Heer. Het juichen voor de Heer. Vinden wij heel belangrijk. Want de vijand kan daar niet tegen. Amen. Wij imponeren hem. Wij intimideren hem. Wij klagen hem aan door de Heer te prijzen. Want door te prijzen, wij halen de grootheid van de Heer aan. Amen. Daarom sporen wij de gelovigen aan om het te doen. Trouwens, de kerk is geen begraafplaats. De kerk is een feestvergadering. Of niet, gelovigen? Amen. Er zijn veel mensen die maken van de kerk een begraafplaats. Je mag niet lachen, je mag niet juichen, je mag niet blij zijn. Maar kinderen, Gods nospang. De kerk is het huis van de Heer. Wij zijn gered. Wij zijn nieuwe mensen. Wij zijn in de handen van de Heer. Wij mogen juichen, wij mogen jubelen, wij mogen blij zijn, wij mogen prijzen, wij mogen danken, wij mogen springen, wij mogen, nou ja, doe het niet. Maar wij mogen ook rollen. Alles mogen we in de naam van Jezus. Halleluja. Prijs uw naam, prijs uw naam. Want er is kracht in het bloed van de Heer. Neem niet kwalijk dat ik zo snel doorheen ga. Want we hebben avondmaal vandaag. Maar ik beloof u, zal al die onderdelen een keer, hoop ik, in 2019 aanhalen. Dank u Jezus. Amen. Prijs uw naam. Glorie voor Jezus. Geloof in de kracht van het bloed. Het bloed van Jezus. Er is kracht in het bloed van het lam. En dan laten we ons niet intimideren. In deze geestelijke strijd die wij voeren. Laat me nog een tekst lezen. En ik hoorde een luide stem in de hemel zeggen. Nu is verschenen het heil en de kracht en het koningschap van onze God en de macht van zijn gezalfde. Want de aanklager van onze broeders, die een dag en nacht aanklaagden voor onze God, is neergeworpen.
Er zal de eindtijd zijn, gebeuren. Toch is het goed dat we nu al bij het avondmaal stilstaan. Maar de Heer heeft gezegd, zolang gij dit brood eet en de beker drinkt, verkondig u de dood des Heeren totdat hij komt. Hij zei in het koninkrijk mijns vaders. Wanneer hij komt, zal hij met ons nieuw, met ons deze maaltijd vieren. Zie, de Heer heeft de laatste maaltijd gevierd met zijn discipelen. Zijn Pascha. Zijn paasmaaltijd. Toen hij het deed. Hij is bij elkaar. Om het Pascha. Om het paasmaaltijd te vieren. Haalde hij ze bij elkaar. In die kamer. En ze waren daar. En de Heer deed bijzondere dingen daar. Oké. Hij heeft hem bekendgemaakt met zijn dood. En dan zegt hij bij deze laatste Pascha die hij gevierd heeft. Op aarde. Dan zegt hij, doe dit. Dat mijn gedachtenis. Want zo dikwijls gij dit doet, verkondigt u de dood van de Heer. Totdat hij komt. Je bent bewust wat zijn dood voor ons heeft gebracht. En heeft betekend. Je raakt je bewust van de kracht van het bloed van het lam. Dank u, Heer. En er maakt ons zo bewust van dat wij strijden voorwaarts gaan. Zonder ons laten intimideren door die aanklager. De aanklager van ons, van de broeders en de zusters. Hij zal steeds negatieve dingen over ons rondbazuinen. En naarmate de Heer een gemeente zegent, des te meer wordt er negatief over die gemeente gepraat. Je staat er niet bij stil. Naarmate God je zegent en met je is, des te meer zal over jou negatief gepraat worden. Dat is de aanklager. Dat is de aanklager. En je moet niet denken dat de duivel in deze tijd komt. En dan hoor je plotseling een stem spreken. Waar ben je, waar ben je? Wie ben je, waar ben je? De duivel spreekt. Nee, hij gebruikt mensen. Hij gebruikt zelfs broeders en zusters. Als instrumenten om de gemeente aan te klagen. Om de broers en zusters aan te klagen. Om de leiders aan te klagen. Om de preesleider aan te klagen. Om de voorganger aan te klagen. Om de oudsten aan te klagen. Om de broers en zusters aan te klagen. En daar hebben we zoveel negatievelingen in de kerk van Christus. Die laten zich gebruiken door de tegenstander. De aanklager der broeders. Het is stil, hè. Misschien bent u een van die door hem gebruikt wordt. Die thuis negatief over de leiders praat. Negatief over de gemeente praat. Negatief over de kinderen Gods praat. U bent een instrument van Satan. U laat hem door u gebruiken om de broers en zusters aan te klagen. Om hen te intimideren. Maar kinderen Gods, ik roep u op vandaag. Laat u niet intimideren. U bent in Christus. U bent met de Heer. Hij is met ons. Hij zegt, zie, ik ben met je. Al de dagen van je leven. Tot aan de voleinding der wereld. Dank u, Heer. Dank u, Jezus. En deze dingen haalde ik aan. In vogelvlucht. Oké. Ik had een paar uren hiervoor nodig. Maar dat is voor een bijbelstudie. Ik heb gepraat over die oorlog in de hemel. En die oorlog in de hemel komt nog. Maar er is nu al een oorlog in de hemelse gewesten. Oké? Een oorlog op aarde. Er is een constante slag aan de gang. Want de vijand wil alles doen om ons te ontmoedigen. En vele slachtoffers maakt hij. Je staat versteld van hoeveel mensen afvallen van het geloof. Gelukkig komen sommigen weer terug tot het geloof. Als mensen afvallen van hun gemeente, tot daaraan toe. Als ze maar naar een andere gemeente gaan, is een zegen voor hun. Oké, niet voor mij, maar voor hun. Dank u, Jezus. Dat is nog goed. Maar sommigen vallen af van het geloof. Willen niets meer van de Heer met de Heer te maken hebben. Oké, vanwege die oorlog welke er plaatsvindt.
Vanwege die aanvallen op hun leven. Maar als je de Heer bent, dan ben je deel van die oorlog. Dan kan je aangevallen worden. Maar dan moet je staan. Je hebt de wapenen Gods. Je hebt de wapenrusting Gods. Je hebt het woord van de Heer. Je hebt het gebed. Je hebt de lofprijzing. Man, ga die strijd aan en overwin. Laat de duivel je niet klein krijgen. Want je weet wie je bent in de Heer. Amen, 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 amen. Dank u, Jezus. Amen. Heb ik aangehaald over die vrouw. En die vrouw is Israël. Ieder kind van God, ieder gelovige weet hoe belangrijk Israël is voor het evangelie. Want Christus is uit Israël gekomen. Dank u, Jezus. Christus is geen persoon die is voortgekomen uit de gemeente der heidenen of uit de kerken enzovoort. Welke kerk u ook aanhangt. Hij is gekomen uit Israël. Dank u, Jezus. Prijs uw naam. De vrouw. Met een maan onder haar voeten. Met een krans van 12 sterren op haar hoofd. Enzovoort. Die zwanger was van Jezus. Dank u, Heiland. Dank u, Jezus. En die oorlog heb ik aangehaald. De boze heeft heel veel. Heeft een derde meegevoerd. Van de demonen, van de engelen. Het waren engelen. Maar nu zijn ze demonen geworden. Enzovoort. Je hebt aarde verschillende dingen. Je hebt demonen, je hebt ook mensen. Je hebt ook dode geesten. Die de Heer niet gediend hebben, die in problemen gekomen zijn. Oké. En er gebeuren rare dingen. Soms zie je dingen, de mensen zeggen, dat zijn spookhuizen. Spookhuizen. Er zijn er heel veel van in Nederland. Die van een zuster, nog vele ken ik, die me geroepen hebben. Toen ze in een huis waren waar het spookte. Deuren sloegen. Ze zagen dingen rondlopen. Dingen vielen gewoon van de grond. Hoorden mensen op de trap lopen en niemand was thuis. Enzovoort. Bleken dode geesten te zijn. Daarom soms als we bidden voor mensen, dan bestraffen wij deze dode geesten soms. Niet altijd zijn demonen, zijn soms ook dode geesten van het voorgeslacht. Die binden wij in de naam van de Heer. Leugenaars. Maar kinderen God zijn niet van deze dingen. Kinderen God zijn van Jezus. Hij heeft ons vrijgekocht met zijn kostbaar bloed. Dank u, Heiland. Dank u, Jezus. Amen. En ik ken die zus waar we gingen. Maar zij zei, ik blijf hier wonen. Ik heb met moeite huis gekregen. En nu wil je me het huis uit hebben. Nee, gaan we niet doen. Ik blijf hier. En ze riep me. En we gingen bidden in de naam van Jezus. En toen keerde haar rust terug. In het huis. Ze moesten weggaan. Waar zijn gegaan? We weten. Ze hebben dorre plekken. Daar is er genoeg ruimte. Genoeg ruimte. Dorre plekken. Genoeg ruimte. Maar niet waar kinderen God zijn. Wij zijn van Jezus. We hebben engelen of niet. Wij zijn van de Heer of niet. We hebben engelen of niet. Wij zijn van de Heer of niet. Hij is met ons of niet gelovigen. Hij omringt ons. Hij omringt ons. Hij is met ons alle dagen van ons leven. Dank u, Jezus. Dank u, Jezus. Ik heb ook gepraat over de kracht van het bloed van Jezus. Ik heb er genoeg over gepredikt bij het avondmaal. Over het bloed van Jezus. Maar hier wordt gepraat over dat de draak werd overwonnen. Dat is eindtijd. Oké? We halen het nu aan voor ons. Prima, dat is goed. Oké? Maar als je onderzoekt in zijn context of exegese pleegt, dan zal je zien dat het te maken met die eindtijd. Dat die draak door het bloed van het lam